Uda la Spanja, lek fayeshi, la Span barbecue. We ser meti, we ser foro meti, we ser agu meti. Jawe mek des matesi, if des matesi, mek des matesi, na srana barbecue, na srana sauce, srana marinade, e we klara mananga wa parbo biri. So wela agu, na afuro. Jau ap sperrips, agumeti, ap furu meti, barbecue, wap de salade dope, pepper en pinda soso. La Span Kwaku Festival. Van 12 juli tot 3 augustus kun je ons hier vinden. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.